Dat ik het nog 2 gedichten van Anne Nederkoorn voordraag. Klein jarig kind, zo blij buiten, met de hoepel, draaiend rond en rond. 3 keer en dan ligt de kring weer op de grond. Pak hem weer, 4, 5 keer, zonder vallen. Door en door en door. Je hebt het door, kind. Het lukje draait in één beweging. En je smalle lijfje draait de cirkel midden op de stoep. Alle mensen kijken. Alle mensen die daar lopen. Kijken hoe mooi een nieuwe hoepel draait en draait. En iemand roept: wat moet dat midden op de stoep, kind? Hoepel op! En het bleek dat ze een hele grote kindliefhebber was. En dat is denk ik in dit gedicht heel mooi naar voren gekomen. De boom staat stevig in de grond, golft glanzend in de wind. Een zachte mond drukt tegen de schors, als een badje tegen een steen. Maar de boom voelt het, tot in de verste takken, de diepste wortels. Anne Nederkoorn.